Even verkocht. Maar het is zo over. Afhouden. Ja. Hier is er zo'n ticket, dus mocht je al. Kan er nog het verleren? Ja, ook de deur. Absoluut. Nou, dat ik gewoon de vetten op zo staan, dan allemaal in die liter laat. Ja. Nee, maar dit is echt respect. Dit kennen jullie niet. Veel. Zit er druk in naast. Nee, dit zijn Iberische wolven. Het zijn toch een andere ondersoort als de grijze wolven. En de Iberische wolven die leven niet in grote hoeders als de grijze wolven, maar alleen of als paardje. En als we jonger zijn met de jongen. Nee. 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 Het is een ga je sowieso hands-off. Dus dat dieren zo min mogelijk met